Scapo de daliva pinati buba. Umu jiminya jaminya jiminya jaminya jiminya jaminya jiminya jaminya jemiya de na ngami bere mi kwana na ekota jiminya jaminya jiminya jaminya umu jiminya jaminya jiminya jaminya umu jiminya jaminya jiminya jaminya bikata mara tenyo de rota kumedota jiminya jaminya jiminya jaminya bikata mara tenyo de na ngami ata kumedota jiminya jaminya jiminya jaminya bikata mara tenyo de na ngami ata kumedota jiminya jaminya jiminya jaminya bikata mara tenyo de na ngami ata kumedota jiminya jaminya jiminya jaminya jemiya de na ngami bere mi kwana na ekota jiminya jaminya jiminya jaminya bikata mara tenyo de rota kumedota jiminya jaminya jiminya jaminya bikata mara tenyo de na ngami ata kumedota jiminya jaminya jiminya jaminya bikata mara tenyo de na ngami ata kumedota jiminya jaminya jiminya jaminya bikata mara tenyo de na ngami ata kumedota jiminya jaminya jiminya jaminya ano frede me frede ma broke de me kinde no mandayo so ano frede me frede ma broke de me kinde no mandayo so ano frede me frede ba ma broke de me kinde no mandayo so ano frede me frede ma broke de me kinde no mandayo so aya ano frede me frede ma broke de me kinde nega so so ano frede me frede Goedemiddag volgers, goedemiddag. Nog bedankt dat jullie me nog volgen. Regenachtige middag zie ik buiten. En ik zou zeggen welkom op mijn page weer. En hoe ik jullie had beloofd ga ik vervolgen met het kwestie. Want je ziet dat nog mensen nog vragen naar LVV. Want ik had beloofd dat ik nog 3 dagen of een paar dagen over LVV. Want er is veel te praten over LVV, ja. En ik wil jullie nogmaals bedanken om mij te volgen. Maar voordat ik verder ga op LVV, heb ik een aantal vragen gehad van waarom, ik weet niet of het een fake account is, maar goed, ik zal antwoord erop geven, meneer of mevrouw, waarom nu pas ik over dit soort zaken praat en waarom niet ervoor. Welkom Tegi. Na natuur bepaal tak nomi mustaki. Ina grondtapu, mevrouw of meneer, ano wie ay bepaal. Na natuur ay bepaal. En gimi na natuur bepaal tak no kan de ayari 2020 doro fu taki. En ik zou zeggen met taki a pis disi. Omdat mi shi tak mi proberen nga loa lomang. Zij hoor op chima voor de gek mevrouw of meneer. Dus tapa actie view na natuur gima krakti. Want if winti no bede nga sombode, da uno libisma no bode tu. Want boom forma denk dat de vallen. Den er ook op nga natuur. Maar if winti no de, ma Adam, nga sono de, yuna abi libi. Want tra actie bede voor een man of vrouw, maar is dat ineens dat de account ineens foto is. Je was een foto na, no, maar goed. Dat omdat me no make money, dat me taki. Wel meneer of mevrouw.
if a man is be want make money, dan mi be do mee na corruptie. Mi be go mee na alle de sansa de be aksi mi. Mi no go tipi ine, want mi no bespreek wat tu sansang. Anafu. Mamo jien gewoon. Medis no go roko mee na corruptie. A kraf mi, a sansa i chami. Ano mangen, meneer of mevrouw. Daarom uno kan een fake account. Een actie san, wan mo pichi. Poti ware, poti foto. Gidesma ook toe met wan san. Money ne bij je jaren. Goedemiddag. Goedemiddag, Hendrik. Money ne bij je. Met geld koop je geen karakter. Onthoud aan dat. Allemaal voor een prijs. Maar allemaal is seren je. Ja? Misapuan tu man sano serde je tanga no. En ano so nou aan tu DNA. Vanaf 2019 me wakanga de man. Ino mama bij de je. Tanga no tanga is er mij probeer voor bij man je. Ano leuk. Dus meneer en mevrouw, topo to comments of je actie was aan, uno pot fake account. U actie account, dan mo pichi, wat as aan say takangami. De sansa say pikimi, dan mo pichi. Era meneer en mevrouw. Want sansa unom vergiti ook toe, fos mi go tapas af LVV. O sap ete sa president betego no. Fos ataka sa abetakwantak. Ondanks jullie. Arki bunsam takida ukango luku de video beelden. Ondanks jullie ben ik president geworden. Want volgens Ahmad denk je naar natuur potama. En natuur e potwang wan leider. Ondanks jullie. Dus ama pikuno de wij klop. Uno begrijp. Wat trataki sama taki. Hij had jullie slapeloze nachten beloofd. Visje van hem maar klap. Slapeloze nachten maar beloofd. Dat wij klap. Dat bij lukuno. Tak boy. Dat man begrijp ama joh. Anoche. Me opu ai me ku arki. Te wan leider ay taksa arki uno klap. Ano le kwam te matak asma shi kes tres eshisma le kes sanga yapi. Arki. 2020 red Suriname arki te wan leider ay taki. En luku sa de do. Volg de leider, want men volg de wan voor wan. Maar goed, ik wil het. Mi bon tak over asandisi, mek desma say put the comments, u aksi mi bunsan. And if you don't follow me, wipe out. Wipe out. De man sa arki mi, u arki mi. De man sa rat Suriname, u arki mi. Want kadide mi na trasan fudu, ma mi opu ait. U yeye, u takango yeye. If u wani, make you chim abe moro boom. Want de sasa me yere. Ik kom maar hard nog vast. Ja, me ba. En een man sa tak taki omdat me no make money. Me no want survivor. If you no sab dati. Aksi dem af NDP. De denk de broko mi. Me no want survivor. Fi broko mi jame make misrep dape. Dus a piki say piki. Mo piki man ayu daler. No ate de. Mo tegi pe fu pe uit na sang. Isabi to. Mo piki ete. Maar goed. Mensen om terug te komen op LVV kwestie. Dan mi doe een onderzoek. Je hebt de mafie, de pakira, mi se jim informatie. Maar dan ben ik check baka. Yo, asasa meshi a spin-off effect voor den chimboto hè.
tussen de 2 en 3000 gezin en yang uit de visie, op je visie sector met de keren. De visie, wat je onderzoek samen doet, de mensen zijn bij de visie, en make zout visie, en make bachau, en make itri, en make sarastara, en make sambal, en make disa, maar dat. Daar praten we zeker over, en over verbeter meer. Dan mijn eigen denken, bij mijn kwamtje schatting, tussen de 6 en 9000. Sma, zijn Jan van Ching, los voor export. Met dat over de Ching. Ja, groeten uit Duitsland. Fietje Sumter, ja, goedenavond, goedenavond. Dus, men leest de comments toe, maar tegen dat moet look de comments toe. Dus, ik leer uit Utrecht. Men ziet ja, groeten ook uit Utrecht. Utrecht gegroet uit Paramaribo. Dus, een spin-off effect. Dus, het draai, een economie. Mijn onderschatting. Maar volgens mij moet er een studie zijn of zo, maar actie want toe man. Want niemand in LVV kan me uitleggen, is als er een onderzoek is gedaan, of studenten dat hebben onderzocht. Dat joh, op bedrijvigheid, in een kleine industrie dat die, Filuka cirkel, een biggie vallen. Dus mijn actie me af, dat zij de mantra, en wat broka sector die zie. Dus, mijn actie, eigenlijk na pres, mijn actie of tamak ba, als saka pres, mijn afspraak aan mijn attack over mantra, sana reden sama lip de mantra tap de pres. Na fura ma sap furso, takulibama, of u potama voor broko de chiman. Dat alleen maar kapitalisten moeten leven. Maar ze moeten kort op toe item. Maar ik maak me enorme zorgen op mijn onderzoek over de kleine visserij. If je me voor de mij bij de mij bij grond om een dusun gewoon te remmen controle de mij lassie. Nete pretty nete lassie. Bigi bote gwanga de mij hara herne chakwa se. Al dat soort dingen. Dat er maar kon de maar chapje visie. Dat zo is een visie lassie. Dat men kan spoil. Dan den go seren bagagi wan man say so toe. De actie schrijf af. Er moet een minister zei kom. Met begunu, met qua studie voor de chief is maar. En de maar bij de eerste visie man. Want mij de mijn actie voor de vissen morgen uitgebreid. Fadam de mijn karen no. Want maar sena nengi bij man of visie man. Fadam of padam of de mijn karen. Maar goed. De man van visie morgen uitgebreid. De actie schrijft af jong. Ono maar gide man. Sana reden zonder onderzoek in een gide man. Het is maar actie nu. Home fishery. En een span of effect zo biggie. In een chief visserij. Home fisheries met karen. Met gewoon nee home fisheries. Ome minister ook kijk maar. Ono maar losse problemen. Ono maar losse probleem voor de buitenlanders zeker rokoja. De maar jump op botto. Kunnen geen regens komen daar? Ik ben die een idee 4 jaar terug. Want ja, zo de mijn voeren idee, maar de voeren uit. Want de man make money, want een rechte paai toch. Dus je dacht, hey, ufaya. Uno ma doa sanati. Wat doe denk me lauw? Wat doe denk na zo je kopie? Dat we kopiëren, like een kopiemachine. Huh? Hoe denk na zo ego? Maar goed. Mijn actie minister zei kom. Daarom heb ik potentie doen ja zo. En de organisaties. Op pot met een lijst. Een nieuw minister komt ik naar binnen een jaar. Guyanese georganiseerd. Wat de mij roko tranga toe. No onderschat een roko van visman. No onderschat een roko van visman. Vooral de chibotom hang. Dat is de escola. Mi katak de escola to. Want mi guanga skuna na brachon. Mi kapsa na escola. Lek chimbo mi guanga skuna.
Dus de mensen de squala dat die, iemand dekati. Dus je begrijpt, een makkelijk rokotak, tegen een red snapper of een bam bachau. Dan sapsa te een bachau toro tapi preti. Fai door in een restaurant. Dat je een kibbeling van de karen zo, dan een vis in tomatensaus. In sapapa doro da pera. Ano makkelijk. Ano tak je go de uku ai i harwa kui da ano swan vis. Ano swan vis. Mensen go onderzoek. Moet tapang een visitori mi op tak mantra collega uit. Toch? Wat ook collega uit op een nieuw ministerie na wat in plaats liba pressie voor DNA dat ik een jong wang. No me wago zo na 300 Sophie Steen 4. No mo. Gide mana gro na turu so Sophie Steen. Liba pressie. Mi bigi tegi. Mensen dat maar godona nga mantra. O mi pote mooi netjes. Isa po mooi afirtje. Mantra moest collega. Isa een collega wat aan me kon herra fascia. Ifishara fascia. Ama pur ome bombos ma sabero kotap de post. Wat hij kon ze niet manipuleren. Wat hij blij wat bigi dictator. Apa blij dictator. No. Je purus ma. Isa ome smai puru toch. Want hij wilde als zij niet, ze willen niet meewerken, want dan waarom kan hij? Dan gaat de voert aan jou. Ja toch, want kapitalisten, hij delegeert het. Dat mag. Maar op een bepaald niveau, u lukt het chimang. Met dat altijd. Als er even weg je tja in komt. Maar kapitalist, no kan ik beslissen op een ministerie toch. Want mensen hebben eigen belang. Ook op bepaald gewand chima, dan wat deda bakatok. Wat krijgen we weer dat 2025? Krijgen we weer een rommel? Daar rafasje samen meki. Ama broka heel structuur of LVV. Alles kapot gemaakt. Maar parmeser. Ik kan vertellen over de 19 of 20 pompen, no? Is dat beter toch? Van ontwatering. Voor alle de districten. Toch? Wat is dan? We verschijnt toch in India? Is dat mijn brother toch? Awas adeka brother. Is dat zo met aki? Zijde de sano verschijnt. Dat team kon tegen volgen. Dat go bakalek voor je go oso. Je saki kindi. Je bent saki kindi. Wakti. Mensen momeku arki even. Momeku arki wapisiara. Momeku arki. Arki mensen samen met arki. Dat wij op dezelfde voet zoals wij in 2010 hebben ingezet. Arki. Arki was 60 agenda man. Nang 55 man. Arki. Dat nou vergissing. En daarom minister Sam Sarami na van dijk. Ineens tak migo symbolisch dat begin voor AXA volk. Ja. Voor AXA volk voor 2015. A Congress awabi na Congress. Gewoon zo. No me conocen con eso. En daarom praktisch de stem die NDD. Ik kom op. Arki trapezi. De mensen van VC zijn niet alleen de leiders en de mensen van hier. Onderschat u niet hoe het buitenland hun helpt. Onderschat u niet hoe het buitenland via hun dit land wil overnemen. Brarangasa. Nee, begunu. Miwan kota mi kindi giulu. Fugo. Dat 25 daarbij. Dat 2. NWK. Hoe we schrap dat zouden. Met dank u graag. Ai, mi gado. Kom er eens wat cheese of me tasty spot dranken. Een light pull up. Ik heb geen reclame toch? Ai. Aswitai. Here no. Hoe arka chapraha. A mantra. Chapraha. Dus amai go kisa voor kindi. Stemmen op mij om meer te stelen. Om meer te
Jullie op te fokken. Chapraha. Amas bekat chapraha. Aman tradisi. Amanyala sani. De pompo bij uit wat creditline voor India. De pompo normaal kon. De pompo voor dingen. Dus je kan vertellen in DNA. Want ik taat hè. Want toen voor si badang. Want ik vind een badang. Je ziet ons op z'n ik kan leggen. De pompo, zet de pompo nog vervangen voor wageningen. Dan kan leggen. Ik kan leggen. Zij de je pa je aannemer a harmonie. Ik kan leggen. Ik pa je aannemer a harmonie. Dus mantra dat in begin leggen. Zij de pompo no kong, zij de brothers voor de pompo. Ontwatering voor Suriname, para maar bewaken in Saramaka. Mijn collega toe, zij de jupaya aannemer. Dat die leggen. Dat ook buiten. Je bent zo, dus jongen, zo arrogant, want je pleit ook. Je zegt je ede. Je zegt direct de man India toch. Hai, bye. Ja toch? Mereka saka juno toch? Teki ay luku jaso. Mensen luku ja, luku ator jaso. If teires matu. Sapsa tora melek centrala. Bigi teires ma. Seide asafu melek centrala no godor. Seide horing. Want chapraha, telekinos meri, ino shi ondro tafra, ino detok mantra, mi sabi to. IDB leningen, L1020. Voor het bouwen van een moderne laboratorium. Begin leggen uit. Maar karwa to sanji mensen. Je moet het op papier doen, zo. L1052. Waterschappen, niet uitgevoerd. Waarom? Waarom? Omdat jij op jouw manier dingen wil uitvoeren, want er moet geld overblijven. De koteires ma ete afvolk fusranang pewa aantal money go. Want money make over. Maar soort rekening. Isaba asamat project. Leg helemaal stil. Waarom? Door mantra. Dus mantra project stil bij Samat. Samap project. Ay baya, if je ja zo, dan is het ook een soort snees dame ninja. Ze heeft ook veel, als man een beleidadviseur, nog een NDP'er, ja, misaben. Sawas marisi, mina sakaren hè. Want dadelijk krijgen we een, een soort bevel naar tapu. Mogi daar bijna. Da moro shwitu ambaka. Usap tak. Usap akka saba fabrik. Pe omes ma me pran sabato. Kon leg des ma uit. You algu surjan. Wat je take over toch? Wat heb je ermee gedaan? Per alle de sabams made. Trainingen, last money. Alleen maar waste kapitaal. So last money. So last money. They go find one sponsor note. TikTok of Tokitik voor we karaman. Mi be karen one soort blomang. Ay baya. De Sansam schreef, misdrijf om mijn sanjo. Wij komen niet meer uitweiden over LVV. Je hebt alles kapot gemaakt. Verteri voor GoPax. En groente, verteri zij doen aan GoPax. Een man moest, journalisten, u gona GoPax,
O aksamang, if me lay, dan kan de me lay, mama broko GoPex. Ama broken. Gewoon aan mijn brokken, man. Gewoon. Afenta que... Isabi, ano kair. Ano kang. Efficiënt. Agestak na LVV na puurbroeku weerbroeku. Dus ik weet, dus ik vraag mezelf af, if ooit LVV op bewijzenschrift, jaar in jaar uit, om een beleidsvisie schrijven, LVV, om een minister uchenchik baas, ano tide jari, ano tu jari, om een tig jari, om een politiek partij tan le kwa cirkel. Gaan we zo verder gaan? Gaan we zo verder gaan met landbouwers? Alleen maar eigen belang. Puur eigen belang. Maar sana belang, jong. A belang na vooruit Suriname? Of a belang na make money? A money belangrijk. Maar van je kon money. Long term thinking, short term thinkers, hebzuchtigen, graaiers. Isa ome boos man na LVV na boom at idee. Isa ome smade na dape. Maar nee. Terema steppen op beleid uit, wat ambtenaar, wat chima kondrape. We broken. Want hij is niet van de NPS, hij is niet van de ABOP, hij is niet van dit, hij is niet van dat. Nee, hij is van NPS hoor. We gaan niet naar hem luisteren hoor. Want ik ben van Perchaya. Ik ben van NPS. Gaan wij zo een land regeren? Nu zijn alle vier leiders bijeen. Red Suriname. Dan vraag ik mezelf af. En velen ook. Want ik denk wel een aantal organisaties. Dan wat de Pakira groep niet. Even naar echte. 2020, 2025. En van natuurlijk maar karakter met Talibi. Me washi jong. Me washi. Me washi. Is je me knap stil toch mensen? Want ministerie na some potentie. Om een man buitenland ik kom. De man teken boom contract. Maar jullie kondre moest po de condities. Dat je een trimester na maf me. Ik tek some recommand LVV in dienst. Lanti pai. Wat misap eten bij de asfa. Sam Armand. Mokara manen van Halen voor Fabi. Meneer Vergiti. Nooit. Coroles was toen voorzitter. Amadak wat een lanti moest doen. Aantal bedrijven de mamik pot lanti mamik de goleri. Armand van Allen. Jaren terug. Mi beda Asfa. Coroles was toen voorzitter. Met taking. Want dadelijk was maar actie met Fam Sabi. Want was maar actie met de Fam Sab Sofuru. Mi bemoeien nga zo'n biggie man. Armand van Allen van Fabi. Europa. Betakwan lezen in een vergadering. Tak ambtenaren moet je inzetten in bedrijven. Dat bedrijf laat die een paar money. Dat baka 5 jaar of 4 jaar of 3 jaar. Dat amang presteren moet dat mij kies morgen loon. Met behoud van een aantal sani. Je kan die dingen scheppen. Dat je mij moet uit de ambtenarij. Uno kan doen dat. Uno kan great een aantal bedrijven zo op. Kan dat niet? Wat houdt het tegen? Om een jari.
Minister van LVV of ministerie van LVV, nang een minister zei kom. Am collega uit daar. En mi no jere los in een body. Mi no jere 10 jaar plan en 20 jaar plan. Hier zijn de investeerders, gaan we doen ja of nee. Geen gelul verhaal van we gaan vergaderen, dan gaan we naar daar meenemen en dan moet er tjoekoe betaald worden en dan gaan we kijken als die man drugs, er zijn naar internet van binnen een knop, je sabi van wat bedrijf kan $20 miljoen. If nou morsumo na de zijn dat je hebt geen 4 jaar nodig. Want mina een knop, me sabi, one telefoontje, orga Jimmy, mail nuku Jimmy, binnen one day. Misaptak organisaties ya de onderzoek tangan no. IT yari dama investeer bana Guyana, ama investera Santo Domingo, mi chatu gela Santo Domingo to. Wata sambe langa tum si jaso. Wat de nebe manyan to. De manyan. Dan gaan jullie bakkeras uitschalen, jullie witte mensen uit. Maar ik gebruik ze in mijn systeem. Want ze hebben investeerders. En ze weten hoe te investeren. Want niemand heeft 10 schone vingers. Leg van mijn tijd dat ik nog een regering non kontemi. Dat unenyang. Allemaal nyang. Maar faya nyang. Leg wat leesi. Wat leider. Papa. Temi tak jong. Isha grasi jananku. No dringa grasi drink helemaal. Lip tune so ja volk. Isabi dat je drink want topu de lip. Wow, morele kwa lip ja volk. Maar zij doet papa. Nanga de man view. U dringa her grasi taka grasi na watra moro. Wat pani na he. Watane de. No te agua mais. Dat u doen nanga volk. Dat die de mantra ook al leggen. Mira agora de trape, want teme ko dat de me damo damo te se idu dape. Meta over ik chapra i broken ba. Clari. Dus yung ko leggen. Nanga business mo tapu no. Yung ko leggen mantra. Sa you do na LVV tijdens je periode. Want overal waar je gaat heb je kapot gemaakt. En je hebt LVV helemaal kapot gemaakt. Dus die nieuwe minister die gaat komen. Als hij niet gaat stelen. En echt wil werken voor het Suriname. En dingen recht wil trekken binnen. Something zegt 200 dagen. Hè? 200 dagen. Of 100 dagen plan. Kom naar een bomplan. Kom naar een bomplan, nieuwe minister. Wat is dat ook weer Arkimi? Weet wat is zijn Arkimi? Nieuwe minister. Kom met een bomplan. 100 dagen plan LVV. Rut. En kom niet met verhalen. En niemand moet komen zeggen dat ik die nu moet bespreken en bespreken. Oh ja. We vergeten dat was aan het voor smitaku. Dus nog kangen. Dus mensen. Volg de man die boom sa de do. Want trasa sa mo ta emo einde na asati. Want asa hinder me wat to my bel me en tell me. Wansa doen na mi of te bel me. Uno bel me voor actie voor bespreek Daisy Delano Bouterse. Uno actie me voor bespreek privé sani voor Daisy Delano Bouterse. Ano luk na mi. Zij de mo taketi den na Facebook en u mag sabi. Privé voor een man mi no bespreek ja. Vooral niet voor een leider. Politiek monyamen. Dat is afumi. Asa famide. Maar uno kanga san ko temi tak mi doet dat o mi tak dat. Uno kon deligeer meer. If wat probleem na nga papa, dan op takene oswa. En mi ba probleem na nga ma persoonlijk mi begone. Maar ik heb politiek problemen met deze papa ja. Asabi. Ik heb het nooit onder scholen en tafel gezet. Dus uno bel me morgen, voor bel me of app me, u tak trasa na nga mi. Maar no actie me voor bespreek deze Delano Bouterse tap deze van man. Ik ga het nooit doen. Moet Charengo weg naar zee, maar ik ga het nooit doen.
u mag sap dat die. U kan tegen me kwalijk, maar dat ga ik nooit doen. Daarom ik blok een aantal man. Mita uno doa sanati. Dit wil ik ook echt kwijt, want ik ben doen vanaf het begin. Maar uno doing. Anders meer op wis was uno. Je mag sap dat die. Zeg toch. Te bouwtano de president Moro, dat meer ook gewoon maar like mati. Dan moet op 3 vragen ja, maar mag sabi en moet film ding, mag sabi mo go. 3 zijn mo aksama, dan moet tegen zijn mo aksama. Dan van man heb 3 antwoord, dan moet tegen want to zijn dan meer sorry zijn moet tegen. Mo filming, maar mine taksam baka politiek mino de. Dus mensen, hoe volg de nieuwe ministers, zij kom. We moeten kritisch blijven als Red Suriname. Want Red Suriname met tantaking. Want ineens wordt Red Suriname niet meer genoemd, heb ik opgemerkt. Ik guess dat ik denk, allemaal vergeet Red Suriname. Maar naar Red Suriname, ik moet nog de. Met een groep, Stichting Red Suriname, worden lid van de groep. Ade onder Mino de. Want 2025 gaan wij de koers voor Red Suriname bepalen. Als deze combinatie regering weer ons voor de gek gaat houden. Ik ga blijven kritisch volgen. En mensen die me zeggen ja en Assis is mijn vriend. Wel luister mensen. Iedereen is mijn vriend. Maar wanneer je niet voor die ghetto mensen opkomt. Meneer Lucas Mafu. De biggie gebouw. Meer Luku Latour ghetto, Rangu ghetto, Toekomst ghetto, Geersvleit ghetto, Tamenga ghetto, Kasaba Olo, Flora, AB. Dat me Luku. Mo tapanga mantra nono de tapakabit voor LVV. Ik kom maandag terug mensen om 5 uur. Usa follow met Tamara over het ministerie moet takbaka. En dan moet kiezen aan ministerie baka. Nou we lukken van het ministerie dat doet. En smaak kon dat dan ben ik leg me uit. Ja, ik ga nog niet zeggen welke ministerie dat is. Maar mijn onderzoek volgens mij taki. En if me kwam fout, mag de kritisch stam tapu. Mag app me dat nou asana zo meer verbeter. Ja, dus ik hoop mensen, hoe jou een sweet weekend. Voorzichtig na corona. Hou afstand. Nanga anefa kra, anefa tata, aan nature nanga song. Wil ik jullie een prettige middag toewensen. En mijn hoop en aan mijn wens dat we alle vallen kan wang. Want het gaat om Suriname. Het gaat niet om Nankusing. Het gaat niet om Chandrika Santoki. Het gaat niet om de DNA-leden die zijn. Want daarom ik ga ook met de DNA komen praten. Want ze moeten ook kritisch zijn naar elke regering toe. Niet als parangwaaiers meegaan met alles wat hun regering zegt. Daarom met taki, ukawang, ulip asani, fuhunustani, blakasma, Japanese, Inji. We zijn allemaal hier samen. Met onze Indiaanse broeders die al hier waren. Laten wij samen. Zonder te stelen. Weet je. En met 8 schone vingers. En 2 vuilen. Door het leven te gaan. In Suriname. Ik bedank jullie allemaal. En ik ga lekker afsluiten met een andere muziek. En ik hoop dat jullie van genieten mensen. Mina la tourman, ik blijf het zeggen. Jamotan, dedetu. En ik hoop dat Gado Jima krakti, tak Tamara of moeder me kon terug 5 euro. En ik moet Tamara wees dan een soort ministerie moet bezig. Ciao, ciao, sweetie, lobby. Shifa me wakata foot. Luku minespa. Te God give me blessing. Uno mu blame me. Shifa me motoja.
Look me nespa. Te cadeau give me blessing. No mu blame me. Umoy moy. So we carry. Umoy moy. So we carry. Umoy moy. Waka kule. Mama waka kule. Umoy moy. So we carry. Step step. So we carry. Waka kule. Sweet